Welkom bij het Politiek Café. Het is de derde keer. We hebben hier een oren opzet. Iets meer dynamiek erin en ik hoop dat we een hele mooie, noffelijke jong hebben. We hebben mijn kwam er, ik wel leuk om we waarom kunnen denken. Zodat dat we hebben stappen kunnen zetten. We hebben hier aan de tafel. Mag je eerst even onderbreken, Sjoerd? Altijd dwars, hè? Ja, altijd dwars. Want we hadden een stukje in gewoon even naar de zaal hebben, wat dingetjes erin verwerken. En daar gebruiken we slido.com voor. Dan kun je straks op de telefoon je mening ergens doen aan. Of net, maar helemaal zelf weten. Maar dan mag je even slido.com even downloaden op het telefoon. En er zit dan een code bij. Dat is hashtag 88 Ik herhaal. Hashtag 88 En als je dat invoeren, dan kun je hem straks meedoen aan een peiling of vragen stellen. Johan, hoe stel je op het eind van de tafel deel lezen willen? Dan kunnen de meesten het er nog even zien als ze willen. Of even Troja. Of even Troja aan. Ja, bedankt. En dat is dus alleen nog voor de meesten die hier in het café binnen. Hè? Als je dit straks voor tv zorgen, dan hoe je dat net met te proberen, want dan mag je Jimma komen. Oké, Safir, Sjoerd. Mooi. Dan gaan we nou los. Een oud rietslid en een nieuw rietslid. Een komen en een gaande. En het lijkt ons wel goed om jou te zeggen met Jim te gaan. Of, nou, wat had hij nou dwaande holen en erbij stoppen? Kijk daar nou wat meer een taaljochting op je aan? Ja, natuurlijk. De tijd van stapje, dat ziet er al heel skoft onder komen. We hebben voor hier een beetje met Waanwest met de toesituatie van mijn vrouw, die was ziek. En ja, de opstapeling van het doen beslissen dat ik opgehouden ben. En ik moet zeggen, dat viel hartstikke goed. Ik viel me een beetje bevrijd. Oké, wat is de bevrijding dan? Ja, dat kijk ik eigenlijk net zeggen, want ergens mis ik het ook wel. Maar ergens, ja, dan krijg ik toch weer een soort druk van je schouders en dan kun je weer een beetje vrij bewegen. Dus de riet jou het wel druk? Nou, dat weet ik wel zeker. Dat er zijn altijd mensen die willen wat van jou en dan moet je altijd maar weer de regen recht houden en je eigen ding erop zetten. En ja. Mooi dat precies dat je net naar de burger luistert. Ja, nou, wij houden dus bij om naar de burger te luisteren. Maar ik bedoel, je weet zelf hoe het gaat. Je hebt een mening en dan ben mensen het net mee eens. En die gaan er aan het zien in en dan moet je soms wel een dikke hoed hebben. En die dikke hoed die heb ik zeker wel. En die had je eens kijken wel, dus dat komt door je goed. En dan wordt een combine en komt die in de steen, hè? Maar toen best al weer waarom kwam, want ik... Nee, net waarom. Ja, net weer waarom in de politiek. Maar ik zei die van de week weer helemaal weer waarom kwam. Met een filmpje, crowdfunding. Ja. Ik denk, Johan gaat het wat rustiger aan, maar hij komt helemaal weer waarom. Nou, weet je wat het is? Je belooft toch ik wel een beetje ja, mag ik zeggen. Ik mag graag mensen helpen. En ik mensen die bijvoorbeeld hun net zo goed uitdrukken kennen in deze maatschappij. En er is een hele, nou, ik ondernemers, het is een hele moeilijke materie natuurlijk wat er op heden speelt. Dat ik om heel veel ondernemers, die kennen hun nek net uitdrukken. Daar hebben we het over het AZC, hè? Ja, daar hebben we het over het AZC. Ja, en dan is het de vraag van mensen die hun net uitdrukken willen, maar die willen hun graag wel uitdrukken, die komen dan mensen die hun wel uitdrukken kennen. En die dan ook een beetje dezelfde gedachten en lijn hebben. Ja, samen met burgers die direct zouden denken, dan heb je voortdurend al een soort collectief. En ik had er in het begin ook wel gedacht, ja, toen stapte van maak je nou wat mee? Maar ja, als ik het dan zelf weer pretentiert en yield en zo insteken maat, dat is me dan ook weer net worden. Maar ja, op mij moet ik wel. Ook wel. En dan wil ik het omspraakpunt wel verwijzen, dat maakt het mij niks uit. Dat heeft mij nog nooit verschillen kennen. Ik stel altijd voor mijn menings. En als dat nou werk gerelateerd, maar wil je het zetten of net, dat doe ik het niet voor. Ik doe het voor mijn, ja, wat mag ik zeggen, gewoon, voor mijn standpunt waar ik voor steer, daar bloot ik voor steen. Daar ren ik net voor voort. Maar die mensen die het land binnenkomen, die kennen zich ook niet uitdrukken. Via ter Apel, zit er dan een verschil in met de meesten hier? Nou, dat weet ik niet. De meesten zijn al gelijk. Maar als je eigen meesten net heerd worden, ik vind dat mijn eigen meesten moet eerst heerd worden en dan ga je naar de volgende stap. En dat is wat er op heden ontbreekt. Dus...
Ja, en ik lees ook iets, ik zeg het in mijn eigen woorden, ja? Ja. Dan wie is wat gewoon frustreerd hoe de gewoon van zaken van het AZC. Ja. En ik vreeg me af van, stapst uit de politiek en vervolgens begint direct eigenlijk een rechtszaak in de politiek. Ja. En eigenlijk ook een beetje tjendij, want dat is nog in de politiek. Het is een rechtszaak in de gemeente. We komen direct heel uitvoerig bij die. Maar hoe viel het nou voor die dat degene die sto opvolgt, nou eigenlijk een rechtszaak in het orgaan staat, we staan ook correct insist? Nou, zo zag ik het op zich net. Ik zag het meer dat Johan op persoonlijke titel een actie onderneemt in het AZC. En als gemeente denk ik dat de raadsleden hun eigen afwegingen maken of er wel of net een AZC komen maat. Nou ja, als BVNL zullen we altijd in het AZC stemmen. Dus ik zag het net een onval op u, maar ja, Johan die neemt de gemeente onder de loep in principe. Ja, nou zei ze van, wij zullen altijd in AZC stemmen. Dus echt als die raadpleging van inwoners een positief gloed oplevert, hier niet hem toch in stemmen. Nou, op dit moment wie dat net het geval, dus Nee, maar ik vreeg je as. Ja. dan hier we droe niet denk ik kind. Maar dat is op dit moment net het geval, dus nee. Oké. Maar ik vreeg Johan op wat voor rechtsgrond als door de gemeente onvecht. Wat is nou het burgerlijk wetboek, gemeentewet, wettings, dat is nog, dat is er ook voor om dit besluit van de riet aan tafel te krijgen, toch? Ik denk als dan je op mij verkeerd interviewt, want Nee, ik stel gewoon een vraag. wij gaan dus kroet nog net verzetten. Ik heb goed juridisch advies inwon en we hebben een paar jaar verzetten en wij zullen degelijke kansen. Alleen wij kennen pas wat als er een besluit valt in de gemeenteraad. En tot die tijd is voor u zeker gewoon afwassen wat dat is de gemeenteraad. Hier is het in juni dat besluit om een 6 jaar komt er, dan nemen wij verdere stappen. En tot die tijd is het al speculaties en ik heb niks prijs aan waar ik de gemeente oppak. Nee, maar dat is ook een antwoord. Ja, zeker. Dat is zeker. Dus, antwoord. Maar daarom je me overvallen met Joert. Want ik denk dat we hadden over een 1-2'tje waarom zij Rutgeert en ik erin. Maar ja, dit is de actualiteit. ja, dat kan mij niet schelen. Nee. Ik schakel in morgen en maak even een oor. Dan heb ik wel een beetje podium. Dus. Maar je vraagt mij, de democratische. Als er mensen zijn hier 80% is voor in deze gemeente. De gemeente gaat zelf vragen om enquête. Een enquête onder eigen bewoners. Mensen die reageren willen, hadden de kans om te reageren. Dus hoe democratisch wil je het hebben? Als mensen zeggen, we willen dat ding hier net hebben. En waar is dan onder de gemeenteraad om te zeggen, we doen het toch? Daar heb ik heel veel moeite mee. Als mensen zeggen, 80% is voor, ja, waar zou Johan Taalsman dan zeggen om te zeggen van, nou, daar ben ik hartstikke welkom. Ik ga in een hoekje zetten en ik ga in een rotzaakje in de gemeente, maar ik wil hem toch. Nee. Dan hiek ik maar de bedel in. Maar nu is een keertje de rollen omdraait. En dat is misschien een beetje tjen wat de gemeente tocht heeft. Ja, en nou maakt ze eigenlijk beliezen, maar dat doen ze net. En daar heb ik moeite mee. Laten we maar even een onderwerp. Ja, precies, want je kan heel lang goed erop praten. Ja, Maar we kunnen wel een hele uur praten. Je hebt echt om die natuurlijk. Maar ik nog even naar Johan, daar was zij hier volgens mij in de riet zitten. Ja, 4 een beetje. 4 en een beetje. Ja. En toen ze erin stapte, zei nou, wat has bereikt door daar aan de heren? Ja, wat hebben we bereikt? Nou, we hadden altijd een lietse partij West. Hè. We zijn van 0 tot 1 toen destijds begon. En ja, wij hebben altijd, denk ik, vooral in het eerste termijn heel bot tussen de coalitie altijd aan het kneden was om samen te zeggen om een beetje te zien dat we in een eigen gemeente wat op poorten stellen kunnen. En daar hebben wij denk ik als destijds ELP heus wel een stempel op drukt, denk ik, als het mij vrij was. En het tweede termijn, daar stier de gemeente al, konden wij meer ons eigen ding wat doen. Daar hoeven we net zo bot meer er bovenop te zetten. Natuurlijk wel op eigen dossiers, maar net dat we overal op zitten. En ik denk dat wij heus wel dingen bereikt hebben. Wij hebben altijd vers bieden in het net gedwongen verplaatsen van de sport. Van Bikwik en VV Dokkum. Ik denk dat het dus een aardig slag is met elkaar. Want destijds liep het echt helemaal nergens naar dat het ooit zou komen wat het nou is. Dus ik denk dat dat sowieso een boppenslag is, maar dat is natuurlijk een boppenslag van de gehele riet destijds. Ja, wat hebben we nog meer bereikt met z'n allen? Nou, ik wil wat zeggen, we hebben destijds ook gewoon in de dorpen en wijkenfonds. Dat is iets. Johan Talsman vond het helemaal niks. Maar na onderzoek, naar mate, er weer een commissie, dorpen en wijkenfonds en nou, de gemeente weer goed positief hoor. Toen heb ik die jongens ook voor het besluit gestemd. Want als iets goed is, is goed. En dan kun je heus wel halverwege de tijd kun je mij draaien en bewegen. Want als de mensen dat willen, dan kun je gewoon mij. En dat is denk ik een beetje wat je als volksvertegenwoordiger dwam had. Een beetje onvielen wat de mensen willen.
En daarom mag je heus wel je eigen standpunt vasthouden, maar soms op dingen dan mag je soms ook eens een beetje beliezen. En dat is helemaal niet erg. Is er mijn goed gevoel uit? Ik heb zeker mijn goed gevoel uit, ja. En misschien kom ik in de toekomst ook heus wel weer om, maar op dit staat net. Helder, dan gaan we naar data. Hoe zus doet het je nog aan? Wel best heel jong. Ja. Val mij steeds nog op school. Ik het laatst met daar nog even het gesprek gewoon had. Wat was het bereiken over de komende tijd? Nou, de komende tijd is sowieso met het AZC in het begin al best wel spannend. Nou, en daarna ja, ik zie gewoon wat er hier me brengt eigenlijk. En hoe ik mijn eigen mening, hoe ik de mening van de partij daar voor me aan kan. En hoe is het bij deze partij kwam? Want dat is voor mij wel heel nieuwsgierig. Nou, ik die de- ja. Meestal begin altijd heel links. Ja, nou, ik deed de studie bestuurskunde. En toen had ik me eigenlijk gewoon wat verdiept in wat voor partijen het bij me past. En toen kwam ik wel vrij rechts uit. Nou, en Wiebren van Hagen hier zich toen op dat moment direct afsplitst. Nou, en toen kwam eigenlijk met de gemeenteraadsverkiezingen dat Johan al bij ons in de riet ziet, kwam ik eigenlijk bij BVNL uit. En daar viel ik me vrij snel wel thuis. Dus daar ben ik hier eigenlijk terecht kwam. Ja, en dat was natuurlijk jong. Ik bedoel, de meeste leeftijdsgenoten van die houden zich met hele oren dingen bezig dan politiek, denk ik. Ik hoop van net. Ik hoop dat je zich met wat politiek oriënteren, uiteraard. Maar is het ook de talk of the day door met die vriendinnen en vrienden? Spreken ze daar op oor dat je rietslid bent? Ben je nieuwsgierig? En hoe gaat dat? Nou, dat valt op zich wel heel wat mij. Sommigen vinden het wel heel leuk. En ze vinden het ook wel, soms ook wel knap dat ik dat interessant vind, steeds maar. Maar vanuit mijn opleiding werd het ook wel heel wat gestimuleerd. En dan ben ik eigenlijk die interesse in de politiek had. Dus dan deals dat ook wel bij elkaar. En dat maakt het ook wel heel leuk eigenlijk om er samen met elkaar om het route te gaan. Ja. Hoe lang zit ze nou in de riet? 2 weken. 2 weken? Ja, nog net zo lang. Als je al een keer komst te mij maken? Of? Ja, Oké. dat een paar keer. Nou. En hoe gaat dat? Ja, dat ging wel goed. En daarvan wie ik wel steunfractielid, dus ik ben hier wel bekend, ik wil mij de rietsleden, dus dat wie wel prettig. Oké. Ik mijn oren rietsleden dan alleen nog van die nieuwe fractie? Ja, of? ja. Oké. Terug dat ik steunfractielid wie ik wel bij een peteer bijvoorbeeld en soms bij een podium, dus dat is wel leuk. Dat Dus er komt net helemaal heel vreemd geld in de gemeente. Nee, dus er precies. is al een bodemkelijns, is maar. ja, zeker. Nou, mooi is wat dat betreft. En je hebt nog wat onkwam of is Johan het helemaal afscheid nam nou? Nee, dat staat zeker. wel, maar bloot wel, zijdelings dan kun je me altijd bij. Zeker. Maar je is net actief in de schaduwfractie. Op eerst net. Eerst net, nee. Nee, ik bewust zijn. Ik wil gewoon even lekker alles even vrij hebben, de handjes. En dat is ook een beetje bewust, hè, omdat ik natuurlijk, hun wisten is het hier dat ik dan met die rechtszaak bezig ben. En heb ik gezegd, ik wil je net in het vaarwater zetten, ik dat ik persoonlijke titel. Ik net van de partij net, dus ik wil gewoon dat hun daar geen les van krijgen. Dus tot die tijd dan ben ik onder de radar. Kijk aan. Kijk aan. Ja, dus dat is... even hoe die bestuurskunde, dat is natuurlijk wel heel nieuwsgierig om daar die opleiding te gaan. Hoe zullen ze daar zien aan? Dat is de zist. En denk is die in de toekomst de voordelen van hast, dus die in de politiek zit? Ja, ik denk wel dat ik er voordelen van haal, omdat ik wel een beetje, de lezing daar hier eigenlijk een beetje de theorie aanpassen in de praktijk. En vanuit mijn opleiding vind ik het eigenlijk al natuurlijk heel leuk dat er studenten binnen die steunfractielid worden of die in de riet komen of die maar de Europese verkiezingen niet betekenen kennen. Dus dat vind ik al je wel leuk en dat werd echt wel stimulerend. Liefst de klassiekers even maaien. Nou, nog net. Nog Maar net. het kan altijd nog. Dat komt Ja, wel. voor als een keer een stevig debat voeren, maar dan Ja. is als je samen had het. Ja, Hè? precies. Ja. Binnen meer? Als Johan inspreekt, dan kan stevig debat. Dat kan Ja, ook weer. Zij heeft al eens een keer een prijs gewonnen, hè? Als jong talent. Ja. Kijk aan. Dus het zit wel goed met Jetske. Nou, dat is leuk. Dan kunnen we daar, van dat talent kunnen we dan hopen dat de gemeente daar baat bij had. Ja. Ik ben Ja. ook eens keer wat prijs is natuurlijk. ook. Ja, wat wil de prijs Ja, eigenlijk? dat wie vorig jaar bij de Provinciale Statenverkiezingen. Toen hebben ze een jongerendebat georganiseerd. En toen wie ik als BVNL van jongeren, die ik mij aan het debat. Dus toen kreeg ik de aanstromend talentprijs. Ja. Kijk aan. Ik zal even naar de hulptafel zien dat ik nog vragen ben. Ben er nog vragen, Lietke? Het beroest. Het beroest. Nou, gooi er eens in. Vragen ben. Maar de eerste vraag is, hadden jongeren wat verduusje in het politiek stelsel zoals het nou is? Kun je er wat over vertellen, Chit? Sorry, wat? Hadden jongeren nou wat verduusje
zullen ze toch zitten met politiek stelsel? Ben je nog niet te share? Hoe werkt dat eigenlijk? Nou, bij mij op de opleiding zorgen ze het wel zitten. Het is wel, de meningen met daar natuurlijk wel heel erg verdeeld. En ik denk dat eigenlijk hier in de omgeving, als ik mijn vriend en iedereen leeuwen mij, dat ik dan zullen ze het zeker nog wel zitten. Sowieso bij de komst van een nieuw kabinet hadden de meesten daar denk ik wel weer vertrouwen in. Oké. Is het trouwens te verstaan? Hey, nee, zoest de vragen even hier voorlezen kennen? Is dat mogelijk? De vraag is... Of ik herhaal je hem even, ja. Maar wel even hier in heel gebied afgehaakt Nederland is de atlas. Ik zat het in je donker zwart, dus vandaar die vraag ik wel heel goed is vanuit het publiek. Wij hadden meestal nog wat met de politiek. Of ben ze echt afhakken, dat is wel... Ja, nou ik denk dat het wel steeds meer komt, zeg maar. Dat ze nou ook bij de komst van een nieuw kabinet, dat ze er misschien wel weer vertrouwen in krijgen. Maar ik denk wel dat het al rond hier, nou, dat ze het wel moeilijk vonden hoe de politiek soms bedreven wordt. Dus dat zal wel... Dus de politiek zal zich wel bewijzen, maar er wel meesten er weer vertrouwen in krijgen. Dat zult wel zitten met het wat er een kabinet, wat er Dat zag ik wel redelijk zitten. Ja, en Ja. ik dat ze het helden. Dat ze er resultaten helden, dit ze zeggen. Nou, dat hopen we wel natuurlijk. Denk je Die wel. hebben het zo meteen ik nog even nog af. Van, Zeker. Wil nog meer vragen? Die is Ja, zeker. Er is nog een vraag voor Johan. Waar is het opzetstikbleur van het sprekersgestoelte? waar is het opzetstuk blauwe van het spreekgestoelte? We kennen dat al, ik wat doet. Ik ga het uit de Tjerken mijn naam, hè? Uit Vogelhoorn. Ja, we stien op de sabberroute bij die dingen en ik zei dat maar oors. Dus toen week toen vallen eens een keertje bij een klus en er moest een Tjerken verbouwd worden. En dat ding moest wel zo in de container. En ik zei, oh, die moet mij naar de gemeente. Dus die had de boorden, had het even mooi griespuiten en daar zat hij daar. Maar als ik mij nam naar hoe staat. Nee, als het goed is, moet het er nog wel ergens onder staan. Dus misschien kom ik een keer weer om, hè? Dan kun je ze bebroeken. Dus er moet goed op goed gepast worden, ja, goed zeker. gepast worden, Ja. ja. Nou, de burgemeester zit hier, die zit het wel even de taak op zich nemen, zei hij. Dat wordt wel in het archief stapt, denk ik. Hè? Ja, vierkant archief, denk ik. Nou, nog een laatste vraag als uitbrander. Nou, misschien is het nog wel voor het chitskijk weg. Wat maakt de politiek dan van? Dat jongeren net al, je. Ja, dus wat met de politiek doen? Dat jongeren net al hek. Ik herhaal het even voor... Ja. Ja. Nou, dat vind ik best wel een moeilijke vraag eigenlijk. Want ik denk echt dat het met jongeren denk ik wel ergens rijdt. Je wil ze eigenlijk politiek geïnteresseerd of politiek actief worden. Of ze moeten eigenlijk gewoon uit zichzelf een interesse voor hebben. Maar hoe je in het begin al zei, zullen protte jongeren op dit moment echt nog wel mij die zullen oren dingen echt belangrijk vinden. Dus het is wellicht wel... dat is wel een moeilijke vraag, denk ik. Het We is hebben wel... een hele oren generatie jeugd, hè? Ja. Dus dat zegt misschien op een andere manier maar te benaderen dan je het iets, hè? Toen wij jeugd waren. Dat wordt misschien een beetje meer Instagram-achtig benaderd worden, denk ik. Ja, Social media. en gisteren ik wat ontwaan. Als het op deze positie zit, als rietslid, was er iets met de jeugd in de gemeente nog het eerst. Nou, zeker zoek daar wil ik me zeker voor inzetten. En ik ben ook wel van plan om op een sociale media kanaal om daar context vanuit de gemeente en vanuit onze partij op te delen. Dus ik hoop dat ze op die manier wel volgen kunnen en wellicht ook geïnteresseerd rijdt. Ik ben benieuwd. En ja, ik wens je daar een heel grote succes daar. Om afgehaakt weer aangehaakt te krijgen. En nou ja, dan ben we toch wel aan het einde van dit peteershoot. Of is er nog een brandende vraag? Nee, ik neem, wij hebben geen vragen meer. Nee, dus nou. wij litten hierbij. We hierbij wil ik je tegen dankzij van de peteer. Ik wens daar een heel groot succes daar in de gemeente van Noord-East-Friesland. Dank u wel. En ik wens daar ook een mooie nieuwe invulling voor een vrije tier. Dan had er eerst al wat te doen. En ik wens je ook maar die thuissituatie een grote sterkte Ja, taal. gewoon. Oké, bedankt. Succes, dank u wel. Welkom dus aan je haren hier in het Uus-Politiek Café. Ik voel toch wel, maar er toch iemand had die even wat publiek loopt. Nou, dat is behoorlijk lukt. Maar waar is eigenlijk aan je haren? Je bent stedenlid West. Ik nog een tijdje wethouder in Arnhem, heb ik begrepen. En nu lid van het Europees Parlement. Hoe is die politieke carrière, hoe had die zijn vorm gekregen? Ja, hoe kom je in de politiek en hoe kom je direct weer uit, is dan de vraag eigenlijk. Want nou, dat is echt al vanaf het begin van de ChristenUnie, toen de ChristenUnie ontstiet, dat is echt wel bijna 24 jaar lang.
Toen dacht ik van, ja, dat vind ik een mooie partij. Want dat is echt de partij van christenen. Net onder een bepaalde tjerkenboen. Maar de eenheid van christenen, dat vind ik mooi. En toen ben ik eens naar een jongen gegaan. En vaak weer zie ik in het plaatselijke bestuur. Nou ja, dan wil je vregen, was net op de lijst voor de steden. En toen ben ik op een lijst gekomen, werd de commissielid, wil je stedenlid, fractievoorzitter. En toen ben ik tussentron nog wethouder geweest in Arnhem als wethouder van Boeten. En toen dacht ik, nou, als er nog één ding is wat ik wil, dan is dat het Europees Parlement. Want echt de wichtige dingen die worden in Europa besloten. Dus als je het gaat over landbouw, natuur, migratie. Maar ik veiligheid, naar de oorlog met Oekraïne. Ja, dat wisten we toen nog net, maar wel dat veiligheid natuurlijk belangrijk is. Toen dacht ik, nou, het Europees Parlement, dat wil ik wel. Dus in 2018 heb ik gesolliciteerd voor de verkiezingen in 2019. Want de Europese verkiezingen ben 1 keer in de 4 jaar. En toen kwam ik op nummer 2 en toen wist ik, nou ja, dan is de kans groot dat ik mijn voorganger kan opvolgen, want die gaat mijn pensioen. En dat is ik wat. Dus sinds september zit ik in het Europees Parlement en nu ben ik listloeken voor de verkiezingen. Dus dat is in een vogelvlucht hoe dat rond is. Oké, ja. maar voor u is het altijd, Europa is 4 voort, hè? Hoe werkt het eraan? Want ik vind het altijd, ik vind het altijd maar een beetje een brei. Het is nooit helemaal duidelijk waar nou precies waar hoe het Europese Commissie, Europese Unie, de Raad van Ministers, Europees Parlement. Hoe werkt dat nou eigenlijk? Ja, ik snap, dat is voor heel veel mensen best wel ingewikkeld. Want je had natuurlijk net zoals op nationaal niveau had je een regering en je had de Tweede Kamer. En de Tweede Regering controleert de regering. Dat is op Europees niveau net zo. Op Europees niveau is het eigenlijk 3 niveaus. Als de Europese Commissie. Elk land levert een eurocommissaris, dat is een soort minister. Maar het is geen regering, maar die moet dan het land vertegenwoordigen. In mijn vormen ze een soort van regering. Dan had je daarnaast nog de lidstaten, dus daar zitten de regeringsleiders. Dus Rutte ging naar die Europese toppen. En dan had je het Europees Parlement. Dus als 3 lagen, en die mathematieken waren besluiten of naar je wetjouwing de trok komt of net. En die zijn eigenlijk alle 3 gelijkwaardig onder. Zo is het schön. Dat is wel ingewikkeld, net? Ja, in de praktijk werkt dat eigenlijk prima. En is het grappig wel dat haast nou zo'n 104 Europarlementariërs aan ze worden, dat er zo'n 120. Ik zit er in die zaal, maar zo'n 104 mensen, zo'n 104 dus, met mij erbij is het zo'n 104. Maar mijn invloed als een van die zo'n 104 is groter, denk ik, dan een Tweede Kamerlid in de Tweede Kamer, een van de 150. Omdat juist op het Europees Parlement haast geen oppositie, geen coalitie. Maar moest elke keer meerderheden krijgen en gewoon stemmen. Dus bij u gebeurt het heel vaak dat een wichtig onderwerp, dat is bijvoorbeeld 600 mensen in de zaal zitten, dat 300 voorstemmen, 289 tjen en 1 onthouding en dan wordt het oornom. Of krijg oorsom. Dus die ene stem, die maakt het heel veel uit op Europees niveau. Dus het is al een keer dat ik al weekend stemt van de groep waar ik in zit, want er is echt nog georganiseerd in groepen, waar er iets bijvoorbeeld wel oornom is, zoals de Natuurherstelwet bijvoorbeeld. Dus dan kun je als 1 Europarlementariër heel veel van krijgen. En dat is het mooie van het Europese werk. Oké, en wat inspireert u dan om voor de ChristenUnie in Europa bezig te wezen? Wat is voor de komende 4 jaar dus? 4 jaar, ja. Wat is die agenda? Wat denk je? Ja, en denk ik mij heel hard van meidje. Nou, ik denk, Europa liep het voor volle mensen 4 voort. Maar dat wij hier in vrede en welvaart en veiligheid leven, dat hebben wij wel dankzij Europese geerwerking te danken. Sinds de Tweede Wereldoorlog kennen wij geen oorlog meer. We hadden de Europese gemeenschap van kolen en staal kregen, dat het is uitbreiden. Hebben we nu de Europese Unie. Daardoor hebben wij een sterke economie. Leven we in veiligheid. Dat moeten we echt wel waarderen en echt net te lichtzinnig goed denken. Want in Oekraïne is nou oorlog. Poetin is iemand die denkt echt net, nou dan ga ik aan ze wel genoeg, ik stop ermee. Als hij Oekraïne zou veroveren, dan gaat die man terug. Tenzij hij zegt, oh de Europese Unie is sterk, dat red ik net. Dus daarom is het zo wichtig dat wij als Europese Unie een sterke defensie hebben, dat wij een geerwerkje daarin. Want Nederland kan zich, krijgt een hele dag verdedigen en dan lissen we om. Dus Nederland alleen redt het net. Dat moeten we echt op Europees niveau doen. Maar daar hebben we toch de NAVO voor? De NAVO, dus als een van de lidstaten onvallen wordt, dan springt de NAVO bij en dan doe je er maar zin aan. Maar als wij als Europese Unie een defensie hebben die net op een afgestemd is, dus dat de kogels die ze in Frankrijk broeken net in de mitrailleurskinderen van de Nederlandse
militairen, daar riet je hier maar vol lawaai voorbij. Maar als dat materieel net uitwisselbaar is, dan hebben wij een slagkracht van niks in Europa. Dus wij moeten echt werken aan een sterke defensie, dat het leger ook Europees goed gewerkt. En dus die vrijheid, ik denk dat deze verkiezings echt wel geen oer vier belangrijk dat die Europese gewerking er is en dat we die vrijheid houden. En voor de ChristenUnie is ook heel belangrijk geloofsvrijheid. Want wij denken hier, en ik ben hier in Dokkum, ik ga hier naar het kerken en ik voel me vrij daarin en ik voel mij net bedriegen. Maar wat mij heel echt zinvol is in het Europees Parlement, is het anti-religieuze sentiment wat er heerst. Er is verschillende keren heb ik meemaken dat vooral de progressief-liberalen, dat is echt wel een extreme groep, die de neiging had, alles wat christelijk is of wat mij leeuwen te maken had, dat moet voetpoetst worden. En dat is volle erger dan wat wij hier in Nederland merken. En als het aan hun leidt, dan wordt bijvoorbeeld het bijzonder onderwijs afgeschaft. Hebben we geen christelijke school meer, maar wordt al het onderwijs naar Europees niveau teelt en wordt dat publiek en openbaar. Nou, dat vind ik echt heel zorgelijk. Want Gaat Europa daar oer? Nee, dat gaat Europa dus net oer. Maar wat juist is dat de progressieve liberalen vaststellen in zijn amendementen. Dat zijn wijzigingsvoorstellen op wetten of verdragen. En in dit geval willen ze het verdrag van de Europese Unie, wat eigenlijk de grondwet van de Europese Unie is, die willen ze aanpassen, zodat het onderwijs naar Europees niveau gaat en dat dan al het bijzonder onderwijs afgeschaft wordt. En die vaststellen binnen al voorbij komen in het Europees Parlement. En ik denk, heel veel mensen, ook in Friesland, die weten dat net, maar vinden het wel wichtig dat hun ben ook naar christelijke scholen kennen. Maar dat staat dus onder druk. Als ik geen christelijke Europarlementariër ben ik geen mensen die daar tien strijden kunnen en opkomen kunnen gewoon voor geloofsvrijheid, ook binnen Europa. Ik denk dat is iets wat mensen weten moeten wij deze verkiezings ook hoe gaan. Ja. Mag ik eens? Natuurlijk. Ja, doe haast me vol, hè? Ja, zeker. Ja. Even Brussel en deze gemeente. Daar word ik heel vaak negatief naar Brussel zien. We hadden mestcrisis, stikstof. Is dat nou een framing richting Brussel? Of is Brussel nou echt zo dat er alles zien wordt? Of hoe maken we dat zien? Nee, ik denk als echt juist naar landbouw en de mestcrisis, dan toen ik in de steden zie het, en daar ben ik al vanaf 2007 actief geweest. Daar heb ik nog heel wat debatten vierd met Johannes Kramer, die daar zit, onze burgemeester, die toen ik in de steden zie het en David Jeremy. Toen hingen we het al over de derogatie op de mestcrisis, of op de mest, dat wij die derogatie, of we die wel horen zoen of net, en of dat wel goed kan. Daar wie toen al heel veel gedoe over. En dat hier direct mee te maken in dat Nederland keer op keer uitzonderingen wil, vreegt. Wij willen meer ruimte voor hoe wij ons eigen landbouw vieren willen. Maar nooit afspraken nakomen is op het gebied van natuur, wettenkwaliteit. Daar hebben we gewoon onze afspraken te weinig uitvierd. En iedereen snapt dat als je mijn waarin onderhandeling bent en je neemt alleen nog maar, dan zei de orenpartij op een gegeven moment ook van ja, je moet ook leveren. Het is net alleen maar nemen. Het is maar Jan er nemen. En Nederland jouwt net, maar neemt wel. En daarom denk ik dit hoofdlijnenakkoord, die zei wij gaan weer naar Brussel en wij brengen het van waar. Nou, ik jou ze volle succes. Want wat ik merk in het Europees Parlement ook, is dat Nederland zit er gewoon heel slecht op, omdat wij keer op keer net leveren. En dan wil weer om uitzonderingen vragen. Ja, de bereidwilligheid bij heel veel landen is er net om Nederland een uitzondering te gaan. Dus ik denk dat Nederland ook zelf een stap voorwaarts zetten moet. Nou, dan hebben we even over jouw partijgenoot, minister Adema. En die zit ook maar wat te voeteren op Europa, eigenlijk, merk ik. Wat vind je daarvan? Nou, wat ik zie is dat Piet Adema heel het werkt. Echt zijn best doet in Europa ook om de positie van Nederland te verbeteren. Hij spreekt er net namens de ChristenUnie, hij spreekt er namens het kabinet. En het kabinet is natuurlijk hoe zeg je dat? Een geerwerking van partijen en dan krijg je altijd een gemiddelde van iets. Maar ik denk dat hij wel alles dien had wat hij kon binnen zijn mogelijkheden om voor de boeren het beste te regelen. En daarom denk ik net dat het nieuwe kabinet meer van wat krijgen zal dan wat nou bad is. Nou hebben we het even over het nieuwe kabinet. Hoe we het nou in Brussel bij jouw collega's, de buitenlandse collega's, onzien tussen dat Nederland al die uitzonderingen wil. Op het punt van migratie, op het punt van landbouw. Nemen ze Nederland nog serieus daar?
Nou, nee dus. Want dat is het risico. Nederland, het feit dat in het hoofdlijnakkoord zit... wij sturen een brief naar de Europese Commissie voor een opt-out... Dat werkt op de lachspieren in de Europese Unie, omdat in de eerste plak... Maar wat ik laken worden natuurlijk, hè? Ja, er moet laken worden, maar je wil uitlaken, dat wordt wel even net. Dat is minder, ja. Want je kan wel een brief sturen naar de Europese Commissie dat je een opt-out willen. En dat betekent dat je een uitzondering krijgt op asielbeleid en dat Nederland net onder Europese afspraken moet voldoen. De Europese Commissie zal die brief gewoon op een stapel lezen en er net iets naar schun. Want de Europese Commissie gaat er namelijk helemaal net over. Dus het is ook heel dom om dat op te scrollen in een hoofdlijnakkoord. Want dan let je dus schun dat je net begrijpt hoe het werkt in Europa. Wil je een opt-out, dan kun je dat regelen op het moment dat je treden tot de Europese Unie. Als je als Nederland treden, dan doe je de onderhandelingen en dan kun je dat regelen. Zoals Denemarken dat dien had. Had Nederland net dien. Wil je dat alsnog nou, dan mag je de verdragen wijzigen. De verdragen die... waarin vastlijkt hoe je geerwerkje als land mijn was. Als Nederland zei, wij willen die verdragen wijzigen, dan moeten alle landen unaniem maar instemmen. Dan mag je toch één keer hier of alle landen instemmen dat Nederland als enige een uitzondering wil. Dat gaat geen één land mee akkoord, dus die opt-out die komt er net. En daarom is het zo, vind ik het heel kwalijk dat het dan wel opschreven wordt, omdat mensen als het ware een belofte dienen wordt van, hey, dit kunnen wij regelen. Terwijl iedereen weet, dat gaat gewoon net gebeuren. Werd er dan aan zijn meesting zeggen, nou, ze wennen het. En dan wordt er oorjoen op de Europese Unie. En dat wordt nou bewust eigenlijk, dat paard wordt nou rond. Terwijl je witte, je rinnen aan zit in de mjoren. Ik vind dat gewoon een kiezersbedrog. En ik vind dat we dat dus ik helder maatje matten, dat het gewoon net klopt wat er zit in het hoofdlijnenakkoord. Meesten worden eigenlijk bedrogen waar ze bij staan. Ja, of Nederland moet natuurlijk uittreden. En dan weer naar lidstaat worden, want dan kun ze wel die onderhandelingen weer opnieuw. Ja, nou ja, dat zou een list wezen. Ja, ik denk net dat dat realistisch is. Ik bedoel, eerst de plak al bij de uittreden. En dan betekent Nederland op slot alle grenzen tegen. Die vrachtwagen er meer in en uit. Nou, dat had nog wat effect voor onze economie en onze welvaart. Ik denk dat net ieder Nederlander daar blij van is. En toen je dan weer dat reden wilde, ik denk dat iedereen de Europese Unie dan wel klaar mee is en zei van, nou, Nederland... maar we net meer. Dus je moet ook wel maar even realistisch zijn naar wat helbaar is of net. Ja. Maar is bij de provinciale verkiezingen een heel omwenteling geweest. Bij het Riek kan het bij de Europa gebeuren. Dit soort grote omwentelingen kennen dan op die manier dan wel. Dit soort uitzonderingen. Want ja, we houden keer verkiezingen om een provincie zoals we aan, het Riek zoals we aan. En dat kan nou ook gebeuren bij de verkiezingen. Ja, dat zal op Europees niveau net gebeuren, omdat je namelijk, als je dus een verdragswijziging wil, moet dat unaniem gebeuren. En dan moeten alle lidstaten daarmee eens worden. Dus dan moeten in alle lidstaten, dan moet er iets, dat is gewoon net realistisch. Daarbij, op Europees niveau, zoals wat wij nou zien in Nederland, wat ik prio, en dat snap ik ook wel, is heel veel onvrede met mensen die zeggen, de Aron... jaren, met de toeslagenaffaire, met de gaswinning in Grains. Dat zit meestal heeg en dat snap ik. Ik ben daar echt leuk om wat debat is. En je voelt je echt dat je denkt, wat is dit uw oerhiet? En daar zit onvrede bij meestal. En ik merk dat meestal zeggen, ik ben net zozeer voor die naaie partijen, maar ik wil gewoon het loert bij de oerhiet. Wat debat is de oude jaren, daar ben ik net blij mee. En daarom ga ik bij de provinciale steden of de Tweede Kamerverkiezings op naaie partijen stemt om gewoon mijn onvrede te uiten. En dat snap ik best. Maar op Europees niveau kun je dat ook wel doen, maar dan verhoort het er niks. Je kan beter... Zeg je nou ook dat de Europese verkiezingen ook net zo belangrijk binnen? Nee, juist wel, want dat wie mijn volgende. Okay. Als je... bijvoorbeeld op de ChristenUnie, wij zitten in de EVP, dat is de Europese Volkspartij, dat is de Christendemocraten, dat is de grootste groep binnen het Europese parlement. En dat betekent dat wij heel veel invloed hebben, dus dat ik volle invloed heb. Want als ik binnen de EVP iets van wat krijg, dan komt het eigenlijk vrijwel altijd door het Europese parlement, dan hebben wij een meerderheid. Daarom is die ene zit, kan zo wichtig wezen op Europees niveau. Terwijl een nieuwe partij, die kennen ze net. Ze weten net wie het is. Die moet nog ergens aansluiting vinden bij een groep. Ja, en PVV... Wilders zit er op Europees niveau heel slecht voor. In die zin dat mensen daar volle moeite mee hebben. In Nederland wordt het nou als een beetje
liep het wel normaal dat een extreemrechtse partij grutwaan is. Dat is uit onvrede. Maar op Europees niveau wordt de partij waar Wilders bij wil, dat is Identity and Democracy, dat is een orenpolitieke groep. De Oranje Jaren is dat de politieke groep die totaal nergens om mij praten kan, die net mij beslissen kan. Er leidt een cordon sanitair omheen. Er is geen ene politieke groep die mij die ID-groep wil gewerken. Dus PVV gaat bij die groep en die wordt gelijk aan de kant zetten en doet net meer mij. Zo werkt het in Europa. Omdat Dat is wel een beetje ondemocratisch, of? Nee, dat is net ondemocratisch, omdat die groep gewoon extreem rechts is. Waar ook alternatieven voor Duitsland bij zit. En iedereen die zich daarin verdiept had, die had Sean in het nice dat in alternatieven voor Duitsland, dat ben gewoon antisemitische mensen die erbij zitten, die ook goed praten wat SS'ers in de Tweede Wereldoorlog dienen. Die mensen zitten bij alternatieven voor Duitsland, die zitten bij ID en PVV gaat daar maar gewerkje. Dat betekent dat op Europees niveau heel veel groepen zeggen, daar nemen wij afstand van. Want dat is één keer West in de Tweede Wereldoorlog, dat willen wij nooit weer. En dat laten wij net weer gebeuren. Dus de PVV zult op Europees niveau daardoor heel weinig invloed hebben. Of geen invloed. En BBB, die zei nou, wij willen wel gewerken met die ID-groep. Ik denk dat BBB geen idee had wat ze zei, omdat ze hiermee ik heb positie onmogelijk maken en wij gaan geen politieke groep meer mee als ze dat er ook is. Wat net in je wil dan maar je werkje. We willen geen extreem rechts. Ik bedoel, dan kom ik waarom op mijn verhaal in het begin. Die vrijheid die wij hier hebben, dat moeten we echt wel koesteren. En we moeten net vanuit onvrede denken, nou, we omarmen extreem rechts. Ik vind dat heel schadelijk en wil er echt voor waskouwen. Wie zit je bij de gemeente Helder. Noord-Eerst? We zitten bij de gemeente Noord-Eerst. Ja. En wat kan Europa daarvoor budgetten? Want dat is natuurlijk wel heel wichtig. Je zit al je rietsleden en orenmeesten. Dus we kijken hoe landbouw, maar orendingen. Waarom moeten de meesten stemmen? Dat is, uiteindelijk gaan we krijgen dat ik al wat hoor. Maar ik ben heel benieuwd wat Europa van de gemeente kent. Of andersom. Nou ja, uiteindelijk, als je naar asiel en migratie. Nou, die hien wat ze krekkeloer in het eerste blokje. Het vluchtelingenbeleid en het asielbeleid, de toegang tot Europa en hoe regelen we dat maar, dat is echt wel Europees. Dus uiteindelijk merk je dat echt lokaal. Als je bij een AZC komt, of er een AZC komt, dat is onder de gemeente, daar gaat Europa net voor. Maar we hebben wel krek mijn waar op Europees niveau het asiel- en migratiepact vaststelt, wat zegt. Onder de grenzen van Europa, aan de boetengrenzen, dus dan hebben we het over Italië, Griekenland, daar vangen we de asielzoekers op. En daardoor we de procedures en maak je we heel snel helder waar kun je blowen, waar is vluchteling. Want mensen die vluchten voor oorlog of geloof, die kom je net voor de lol. Die matten om hun leven te redden. Nou, die vangen we gewoon snel op. Dat kennen wij als welvarende landen echt wel. En mensen die uit veilige land komen, die je geen toekomst hebben, die maak je volle sneller dan nou helder dat ze weer omgaan. En dat maar we mijn waar als Europa regelen. En als wij dat goed regelen, dan merken we dat hier, want dan hebben we hier minder asielzoekers. Er zullen altijd nog mensen wezen die vlechten matten en die hier komen. Maar die mensen gaan echt opvang nodig en ik denk dat we die echt bieden matten. Maar dan hebben we de economische vluchtelingen minder. En daar zit, denk ik, wat ik hier van mensen in Dokkum, ik ben hier in Dokkum, dus ik praat natuurlijk ook vol met mensen, die zeggen, wij hebben helemaal geen moeite met opvang van vluchtelingen, maar we hebben moeite met mensen die hier komen vanwege economische motieven. Dat is wel begrijpelijk, maar die kunnen wij hier net, we kunnen net de hele wereld hier opvangen vanwege economische motieven. Dat snap ik ook. Dus daar maken wij op Europees niveau echt werk van maken. En dat wordt echt Europees regeld. Dat gaan we hier ook merken. Dank u wel. Ik denk wel even naar de vragen gaan. Ja, nou, we moeten eerst maar eens even met de Ik rietsleven. kan wel even een paar vraagjes tussendoor doen. Nou ja, dat ken ik wel. Ja. Hou we nog een paar leuke vragen. Nou, iedereen een Europees beleid voor arbeidsmigratie. Nou, dat is er eigenlijk onvoldoende. Ik vind dat een hele goede vraag, want arbeidsmigratie, of het HR-migratie, dan is de grootste groep die naar Europa komt, is arbeidsmigratie. En slechts 4% ervan is vluchtelingen. Dus mensen die echt vluchten moeten vanwege oorlog of hun geloof of politieke reden. En die orengroep is voor een groot deel arbeidsmigratie. Dus wij moeten maar echt zien hoe kunnen wij de economie zo inrichten dat we minder arbeidsmigranten nodig gaan. En ik denk dat wij komen moeten tot een Europees arbeidsmigratiepact, dat we dat Europees regelen en dat we zeggen, ja, voor zorg en techniek, daar hebben we te kwart om meesken.
Dat maar we zien, hoe kunnen we mensen hier horen, maar misschien ook voor een tijdelijke periode. Dat je afspraken maakt met landen van 4 uur. Kunnen mensen hier werken? Wij hadden er voordeel van, die mensen hadden er voordeel van. Die nemen ook kennis en kunnen mooi waarom. Maar mensen blowen je net voor altijd. Maar wij moeten net alle je goedkope arbeidsmigranten die in distributiecentra werken, die al je goedkope troep uit China hier op de markt brengen. Die mensen wen je hier ook onder vaak slechte omstandigheden. Maar die arbeidsmigranten, maar wij je net al je willen, het is echt net goed voor uw klimaat en de dwarsomheid. En het is net goed voor uw arbeidsmarkt en uw woningmarkt, want die mensen doen ook een beroep op wenningen. Dus daar moeten wij Europees echt afspraken om maatje. En nog een vraag over het frame van Europa. Klopt het dan mijn dienbeleving dat Europa eruit negatief opstaat? Zo van Europa beslist maar door u's. Dat we dat eigenlijk te danken hebben aan wat scheiderige landelijke politie. Dus de vraag is eigenlijk, we herhalen hem even. Het is moeilijk te herhalen. Lukt het thuis, Sjoerd? Nou, vreemd begon het mij. Ja, van ja, er is een negatief frame over Europa. Van ja, daar beslissen ze maar wat. Maar is dat ook net een reden van dat we gewoon wat landelijk niveau wat zwak opereren met Europees beleid en het net goed troffen talen. Maak ik het zo? Oké. Ja. Nou, wat ik zie is dat Europa brengt dus heel volle. Dat moeten we echt wel benemen. Ik denk dat we daar echt wel gewoon iepen wezen maaien. Maar wat ik ook, als er iets misgaat of er zijn regels, dan wil het vaak zijn dat mat van Europa is lastig. Maar ik zie ook heel vaak dat dat net klopt. Zoals de Frieske Piepenut. Dat we in december natuurlijk voor Sinterklaas, toen bleek, de Frieske Piepenut wordt verboden, want Europese regels verbieden dat. We gaan naaivliegdienen. Is helemaal geen Europese regel. Dat is gewoon zelfbetocht. Er is geen Europese regel die de Frieske Piepenut verbiedt. Dus soms wordt het echt wel onhellen. Zo hebben we ook de viskraam in Nissewaard. Dat is in Zuid-Holland. Die man die moest zijn viskraam elk jaar opbouwen. En jongens weer opbouwen. Want de gemeente zei, ons hebben wij geen eerlijk speelveld voor ondernemers. Dus je moet elke dag die viskraam opbouwen. En dat is een Europese regel. En toen hadden we een aanvraag dienen. Er is geen Europese regel die dat zegt. Maar de gemeente die misbruikt dan, als het ware Europa, omdat ze zelf die viskraam daar net wil. Dus ik wil net zeggen dat er net overbodige Europese regels zijn. Die zijn er ook wel. En waar dat er vol is, maar we ook van regels al. Maar er wordt ook wel te makkelijk soms zijn. Het leidt om Europa, omdat misschien scheiterige politici inderdaad denken, dat is wel makkelijk, hoef ik zelf niks, kan ik naar Europa wijzen. En dat zie ik wel gebeuren en dat vind ik wel kwalijk. Te makkelijk en mensen snappen net hoe Europa werkt en denken, het zal wel zo wezen. Ja, dat vind ik wel zorgelijk. Ja, dat is kwalijk. De laatste. De laatste even, ja. Hoe wordt er vanuit Europa naar de regio als Friesland gekeken? Ik herhaal hem even. Hoe wordt er in Europa naar de regio Friesland, jongen? Nou, als ik dat inbreng en ik merk dat heel veel politici, Europese politici, dat wel interessant vinden. Want die komen zelf natuurlijk ook uit de regio. Bijvoorbeeld, ik zit bij mijn Spaanse collega's uit Galicië. En dan spelen daar wat. Dan ze bijvoorbeeld ook ramp met een containerschip. Waardoor al je plastic korrels daar op het strand onspielden. En toen zei ik, dat kennen wij ook. Want via Vilien hingen wij de MSC Zoe. En toen hingen wij hier al die plastic troep. En dan snappen zij heel goed waarom ik dat een belangrijk punt vind. En ik snap dat van hun heel goed. Dus uiteindelijk ben politici ook gewoon natuurlijk gewone mensen die ergens wenjen. En die wenjen al hier in de regio. Dus ik merk dat mijn collega-politici ik heel goed het belang van platteland. Het gaat net alleen om een stad of steden. Maar dat snapt men wel. Of men altijd Friesland kent. De Duitse collega's uit Noordwest-Duitsland die kennen Friesland vaak wel. Van vakanties en zo. Dus nee, Friesland zit er zeker positief op. Ja. Hartstikke. Je steert er goed op in Brussel, Dirk en Dirk. Mooi. Maar wat vind je eigenlijk van Europa? Dat is eigenlijk in Europa hebben we alleen nog maar last van. Of ga je daar als gemeente echt nog wat om? Ik wil eerst vragen even een compliment en feliciteren met Mandje met de monstertocht. Dank u wel. Ja, de Elfstedentocht. Ja, dat is eerst slijm en nu komt er. Nee, gewoon geweldig. Zeker met het minder waar. Ja. Europa is inderdaad is 4 voet. Alleen nog, wij kennen wel een hele hoop aan.
Als wij hier de bus instappen bij Arriva, dan hebben we met Europa uit te staan. Die bussen ben maken, die hebben alle richtlijnen van Europa. Met een bus te maken, de voorzieningen binnen erin. De buschauffeur die had een Europees rijbewijs. Kunnen we de grenzen, ook geen extra ding te doen. Waar je via de voortmaat, maar je wel een internationaal rijbewijs hebt. Dat zijn al je lietse dingen die ben in Europa. Hebben we wat doen in Europa? Ik zeg, ik werk op een squallen. Er komt een hele hoop subsidie uit Europa bij. Het onderwijs. Waarvoor dan, Mike Vreegje? Want Extra ondersteuning voor het onderwijs. Dat kun je jongen vragen, maar dat komt wel uit Europa. Wij. En ja, de frame is altijd, het is altijd negatief daarbij. Wij brengen er meer dan we hebben, maar steeds net altijd. Maar dat is toch wel een beetje het beeld van Europa, dat we er meer last van hebben. Ik in de landbouw en dat Dus soort hoe zaken. vaker je dat neemt, hoe meer je het benadrukt of zelf. Hè? En Ja, dan daarom- word daarvoor ik die andere kant eruit. Dan heb ik weer voordelen op. Dus die maken we meer besjen. Niet wat er neemt, de Tweede Wereldoorlog, waar we met de Amerikanen bleven, we die in haar. Nu zit van Oekraïne, hoe belangrijk dat het is. Dat we tanks huurden van Duitsland omdat we niks zien, dan wordt het tijd dat het oors wordt. Hoe kunnen we dat omdraaien dan? Want dat is, uiteindelijk is dat het Ik beeld. denk door de Oekraïne dat wij meer gezindheid krijgen in Europa. En vandaar dat de verkiezingen 6 juni ook echt steeds belangrijker worden. Ik een aantal items die het vragen neemt, het is heel belangrijk en steeds belangrijk. Ik voor uw eigen veiligheid en dan wordt alleen als Nederland net aan kunnen. En dat mag als gemeente ik meer uitdragen dus. Maar wij krijgen wij profiteren als gemeente, profiteren wij lieke goed. Ja. Als je nou de stad uitgaan, dan kom je op platteland. De landbouw. Hoop Europa. Wij hebben kunnen net zonder. Nou hebben we een heel mooi pleidooi gewoon. Van der Meulen, je bent partijgenoot van Haga. Kun je ook even wat negatiefs over Europa zeggen? Of? Nou, dat wil ik wel. Oké. Ten Graag, eerste, nee, hè? een paar dingen. Ja. Wat mij heel erg opvalt is dat er, en dat vind ik een slechte ontwikkeling, nog wel een beetje vanuit angst op Europa stemd worden, maar, want de Oekraïne-oorlog hebben we. Dat vind ik eigenlijk jammer dat Europa daar verbroekt wordt, want daar hebben we de NAVO wel voor. De kracht van Europa ligt vooral in het economische verhaal. Als wij opboksen worden in China en de BRIC-landen en de grote economieën in de wereld, dan kan Nederland dat net alleen, en kan Friesland dat net alleen, dat mag je in Europa doen. En Europa is sowieso het grootste economische marktplaats ter wereld. Dat weten we niet eens, maar dat had de meeste potentie zelfs. Dus daar ligt wel een enorme kracht. Dan zeg ik nog iets negatiefs. Als dat graaieren was. Er wordt heel erg inspelen op migratie. Als thema. Hebben we het nou ook weer over gehad, hebben we het nou in Europa ook weer over gehad. En daar gaat Van der Leyen die gaat dan naar allerlei landen om alle keer afspraken te maken in derde wereldlanden om die migratie dan zo vol mogelijk in te houden. Ik pleit voor nog een onderwerp waar volle meer aandacht voor komen moet. En dat is het aandacht criminaliteit. Voor criminaliteit, de ondermijning, zouden we dat nemen, dat is op het ogenblik een hot issue in heel Europa. Daar moeten de burgemeesters, zoals Abu Talib, zelf naar Ecuador om hun afspraken te maken. Dat vind ik dus bijvoorbeeld heel erg jammer dat Europa dat nota lezen liet. Want daar mocht Van der Leyen wat mij betreft echt wel heen gaan. Want ik denk dat meer power zich brengt als daar een burgemeester van Rotterdam heen gaat. Want zowel Rotterdam als Antwerpen als Hamburg, er zijn een hele protte havens die er last van hebben. Hij had daar een oproep verdiend, Abu Talib. En ik ben het helemaal met die man is. En dat, ik ga hier nog even een podium. Ja, tuurlijk, dat wil ik ja. toch wel graag even inbrengen. Dat vond ik echt wel een issue. Want de ondermijning, we hadden kreeg ik weer een rapport over gewoon. Dat speelt natuurlijk overal in Nederland. Speelt dat hier ook? Het zal hier ook vast liggen goed, speel je bij net. Alleen juist het net. Maar daar zou ik wel graag wat meer Europese activiteit op hoog niveau voor pleiten willen eigenlijk. Kun je erop reflecteren, Anja? Ja, ik vind het een heel goed punt. Want ik zie ook, of ik hier in de media en ik val het dan in de ondermijning. En dat is ontwrichtend voor de hele samenleving. Daar krijgen we wel weer last van. Als we daar net wat zien doen. Ja. We hebben
onlangs in het Europees Parlement stemt van vaststel dat politie grensoverschrijdend makkelijke data kan delen. Dus juist dat die ontwikkelingen wel gaande zijn, maar dat moeten we zeker maar teruggaan. En ik vind jouw oproep heel wichtig, dus dat neem ik zeker maar. Ja. En ik ging naar PSI, dat vind ik wel heel interessant. Altijd de statistieken vind ik altijd mooi. Het CBS-rapport zegt dat 4 op de 10 Friesen hebben maar vertrouwen in Europa. Dus daar moet je wel even aan werken om dat vertrouwen wat op te krijgen. Ik dacht dat ik daarmee bezig was. Ja, prima. En 60 tot 80% van alle Europese regelgeving had invloed op het beleid van gemeentes. Dat heb ik net gedacht. En merk je dat echt? Wordt er wel eens naar... Dat zal ik wel een beetje... Ja, natuurlijk was het ook al een hele druk. Europese aanbestedingen zit je al mooi. Maar daar hadden natuurlijk gemeentes ook mooi te krijgen. Maar ik heb net gedacht dat 60 tot 80% van uw beleid... Zo sloept dat via natuurlijk de landelijke overheid en provinciale overheid... sloept dat dus ook de gemeentes binnen. Dat vind ik toch wel... Ja, dat verwonderde me eigenlijk. Vond ik wel grappig. En dan denk ik, dan kist het dus echt net meer negeren. Kist er wel, zeg ik ben voor of in Europa, maar dan kist het gewoon helemaal net negeren. Dus is er als politicus is er wat mee doen moeten. Ja, en wat ik wel vaak zie is dat Europese regels hier is, maar dat dan Nederland heel vaak er nog regels bovenop doet. En dan wordt het ingewikkeld en dan zeggen ze mensen, oh, moeilijk Europa. Maar dat is net Europa. Nee. Dat is Europese regels. Ik krijg van de ondernemersclub en die zijn van, er is mogelijkheid voor een ZZP'er om bijvoorbeeld verlof te krijgen, zorgverlof. Vanuit Europa is regeld als je vrouw zwanger is of als er een oorreden is hier door zorgverlof, kun je ook yield krijgen en is dat regeld. Maar dan door Nederland had de regels zo maken dat een groot deel van de ZZP'ers er net meer onder valt en dat ze net meer in aanmerking komen. En dan liekt het van, oh, het is al hier ingewikkeld, maar dat doet dan Nederland zelf. En dat jerk heel vaak. En dat is wel zonde. Ik denk dat we daar scherp op wijzen moeten. Een Europese regel net klopt. Maar we maken al schaffen is. Maar we moeten echt voorkomen dat Nederland elke keer het nog strenger interpreteert of nog iets nice erbij betinkt. En dat gebeurt echt te vaak. En dat is gewoon jammer. Er zit denk ik wel haast in alle verkiezingsprogramma's, het maakt net dubbel op. Ja. Een ondernemer uit Boetenpost, die exporteert Friesland exporteert heel veel over de wereld. En die exporteert een hoop naar Engeland aan. Maar hoeveel regels en wat ze daar nog dwaan maken nog om naar Engeland te exporteren. En als je in Europa bent, is het een heel ander verhaal. Ja, dan gaat dat ook de Brexit te maken. Ja. Dus, maar dan hebben we Europa het noorden maar snel binnen geweest. Ja. En wat Engeland dan extra... Ja, als je ziet in Engeland, hoe moeilijk dat er nou leidt. En hoeveel sectoren daar echt bijna omvallen. Omdat ze gewoon nou uit de Europese Unie stappen in. Ik denk als mensen zich daar doen zo'n verdiepje. Nou, dan denk je wat rijk je naar je de nek zit. Want dan, dat gaat u zijn kop kosten. Ja, ik ben een voorbeeldje. Ja, wat ik wel heel frappant vind is, het breidt hem nog enorm uit naar Europa. Hè? Nou, Georgië is nou zo'n land wat een kandidaatstelling krijgt. Dan denk ik van ja, houd het net ergens een keer op. Want dat zijn natuurlijk echt wel culturen. Ik denk nou Georgië, dat zijn wel culturen die staan natuurlijk heel vier bij Scandinavische, Noord-Europese culturen. Maar een totaal andere historie, geschiedenis. En geschiedenis werkt. Ik hou me heel erg met geschiedenis bezig, maar geschiedenis werkt enorm trouw in hoe mensen joden daar binnen. Zit er net ergens een grens in Europa? Had je daar een idee van? Nou, wat ons betreft zit er wel een grens in, want Georgië, maar bijvoorbeeld Turkije. Turkije ben al jarenlang onderhandelingsgesprekken met geweest. Wij zijn ze stop ermee. Dat land zit er 4 van u zo. Dat past net bij de Europese Unie, maar we echt net willen. En land die dichterbij lezen, denk bijvoorbeeld Servië. Maar die moeten wel aan alle Kopenhagen-criteria, dus alle voorwaarden voldoen die jaren bij de Europese Unie. Zo net, dan keer er echt net bij. Vrij pro-Russisch, hè, Servië. Precies, dus Servië is momenteel vrij pro-Russisch. Daar moet je best wel kritisch op wijzen. Ik vind een grote probleem haast nog wel dat de Europese Unie echt wel een beetje de neiging had heel iets meer zich te eigenen qua onderwerpen. Dus uw motto is EU waar nodig, geen EU waar overbodig. Want de EU brengt dus volle goods. Maar het is net zo dat alles naar Europees niveau moet. Helemaal net. Als je bijvoorbeeld naar uw zorg. Wij hadden het prima regeld in de gemeentes. Maar WMO, ziekenhuiszorg is nationaal. Prima. Lid dat gewoon daar. Dat hoe wij net Europees te regelen.
in tijd van crisis is het prima als je de inkoop van vaccins of zo Europees regelen. Dat snap ik wel. Maar we hoeven net zorg naar Europees niveau te doen. We hoeven net het onderwijs, wat ik al zei, het bijzonder onderwijs, dat hoeven we net Europees te regelen. Heel veel dingen zijn prima zoals de regel bin. En je viel soms dat de Europese Unie een beetje een rupsje nooit genoeg is en de neiging had meer naar zich dat te trekken qua onderwerpen. En daar moet je wel kritisch op wijzen. Krijgt hij net vaak, juist als er toe dat soort onderwerpen had, krijgt hij net vaak dat dan de regel bij een product burgers ontstaat in Europa, omdat ze zich dan ook net meer... Want Ja, dat had ik met cultuur, dat had ik met cultuur absoluut. te krijgen. Ja. En dan denk ik, dan wordt hij een stukje cultuur aangenomen. En ik Ja. denk dat we daar heel erg van waken, maar dat de cultuur, die moet wel heel erg regiogebonden blijven. Absoluut. Hè. Friese cultuur, maar daar ben ik trots op in Europa. Maar dan denk ik, dat geldt natuurlijk binnen Nederland, maar dat geldt natuurlijk ook voor Europa en Europese landen. Dus het kan zich syndiceren op een gegeven moment. Ja, want de meeste, ik ben in de eerste plek een Fries, dan een Nederlander en dan een Europeaan, maar net Alsjeblieft. andersom. En dat geldt voor alle mensen zijn, of je nou ergens in Italië bent, dat is een totaal ander gebied dan Friesland. Precies, ja. Dus mensen vielen zich ook verbonden met de regio. Ja. En ik denk, Europa is juist ook van de regio's en de lidstaten. En met onze regio te changen en net andersom. Dus daarom hoeft echt lang net alles naar Europees niveau. We moeten alleen nog Europees regelen wat ik gewoon Nederland is in eentje net En kind. wat is krachtiger En wat maakt. u sterker maakt, maar alles mag je het net Europees regelen. Nee. Maar ja, van de andere kant denk ik, doe namens Turkije niet eens, maar het is Rutte was een grote vriend, hè, Erdogan. Nou, wel. Zei al eerst. Dus wat dat betreft, denk ik, hoe je dat... Maar je hint over Friesland, maar het is wel belangrijk... Sjoerd Wiensma, nummer 4 van het CDA, Anne Hagen, nummer 1 van de ChristenUnie, wel plaatselijk mensen, dus stemmen. Ja, het Fries Het bloed in je- Europa willen, dan mag je Fries in het Europees parlement. Hè? Zo Dus het is werkt het. belangrijk Ja. dat wel de omgeving stemmen. Ja, dank u wel. Staat er al een Frieske vla in Europa ergens? Of, Die staat daar nog net, maar daar maak ik al werk van maatje, Ja, absoluut. dat is ook zo. Ja, maar zou heel kritisch zijn. Eén stem is soms doorslaggevend. Nou, 12 Ja. Friese stemmen. Ja, daarom. Dan verdubbel je de slagkracht natuurlijk hè, van Friesland. Al bij de EVP. Ja. En dan moet iedereen Hey, voor maar- één stemmen. Nee, maar nou, we nou toch even hoera. Hè? Ja. 12 Friesen in het Europees parlement. Ja. Wat zo'n Jim van die maat is, is jong, we hadden al een beetje erover gewoon op Europese schaal, maar regel dit even voor onze regio. Ik neem bijvoorbeeld landbouw, klimaat. Maar ik denk net dat alle landbouwers hier in onze gemeente UH's is bij Europa. Dat weet ik net, maar al die dingen die op ons aankomen, of nieuwe dingen net, maar dingen die op ons aankomen. maar dan moet je wel iets regelen voor alle landbouwers van Nederland. Want dan wordt het ook wel weer heel oneerlijk natuurlijk. Jawel, maar Jim, dan ik kom bijvoorbeeld om dingen die je speelt, om die meer geagendeerd te krijgen in Europa. Bijvoorbeeld van, hoor op met die regels of daar mij wat meer ontdwaan. Of, Nou, het was zo, als wij al dingen bedenken, en dat ben ik nog, maar als we dan bij hun onklapje kennen van, hey, je zit er namens u, we houden op die stom, maar op die manier, maar Maar je de mag- lijntjes ben wel kwart op deze manier. Precies, Ja. dat werkt Ja. wel vaak zo. Want Ja. ik merk ook wel, meestal keer mij gewoon mailen. Dat geldt voor iedereen die dit shirt of jet. Precies. Als je wat vinden, ja, stuur mij gewoon een mailtje. En nog van 10 keer reageer ik ook wel. Het kan eens een keer misgaan als ik op een dag heel volle mail haal. Maar het algemeen reageer ik gewoon. Dan neem ik Lijntje dat ik ben kwart. mij. Dus dat is ook heel fijn. Ja, ja. Dus dat doe je ook makkelijker. Maar als je die erin stuurt, je denkt, hé, die ken ik. Dan mail je ook makkelijker dan als het een vreemde is. Dus Plus ze weten dat wat je gewoon. speelt Ja, in de omgeving. exact. En wat voor onderwerpen gaat het toen over het algemeen hoor? Ben ik wel heel beneden. Nee. Alles. Ik denk het heel breed. Hoe de onderwerpen die agenda komen, hoe ik stemmen zal, wat ze met mij aan willen, hoe de geerwerking is met andere partijen. Het gaat ook soms hoe landelijke thema's. Het kan van alles wezen. Dus mensen die wat mij aan willen en denken, hey, dit moet zij weten, want zij zit in het Europese parlement. Ja, die mailen mij en dat vind ik echt leuk, want ik zit er natuurlijk, ik ben volksvertegenwoordiger, dus ik zit er net namens mijzelf, maar ik zit er namens de Nederlanders, de Friesen die op mij stemt ha. Dus ik vind het echt belangrijk dat mensen er mij aan van wat ze belangrijk vinden. Dus mensen hoeven direct net scrutel in te wijzen, gewoon Nee. mailen. Waar best Grutskop was daar om die een bericht had in Europa? Nou, ik vind twee dingen eigenlijk wel heel mooi. Twee concrete dingen. Ik heb onderhandeld over een vaststel over internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dat de Europese Unie in het op VN-niveau daarover onderhandel je mat. En waar ze dan over onderhandel je mat, dat heb ik mijn politieke partij uit onderhandeld. En dat is ongenomen voor het Europees Parlement.
En dan gaat het dan oer, concreet? Dat gaat hoe dat mensen, als die bijvoorbeeld door het bedrijfsleven waar ze werken, dat mensen onder slechte arbeidsomstandigheden moeten werken. Bijvoorbeeld zoals in Bangladesh hebben we gezien dat mensen onder slechte omstandigheden het is een kleine maatje moesten, dat gebouw wat in, heel veel gebonden deden. En mensen konden nergens in, kon geen rug helpen. Maar dat als dit gebeurt, het mij net gebeuren, maar dat mensen altijd het rug aan om naar de ruchten te gaan en zijn bedrijf aan te klagen. Dus dat bedrijven daardoor verplicht worden hun werknemers goede arbeidsomstandigheden. Dat zorgen dat die goede arbeidsomstandigheden hebben. Nou ja, zo'n wetsvoorstel, daar kun je dan onderhandelen. Dat is hartstikke mooi. En het tweede is, een mensenrechtenactivist in Azerbeidzjan, die ziet in de dodencel. Die man hartstikke slechte gezondheid. En toen had ik mijn Europarlementariërs zijn dit maar we op de agenda zetten van de vergadering in Straatsburg. Dat is dus lukt, maar een urgency resolution neem je dat, een noodverklaring, zeg maar. En op het moment dat die agenda naar buiten kwam, dit komt op de agenda van het Europees Parlement, een uren later had de regering van Azerbeidzjan die man vrijlitten. Want ze dachten, verdorie, dit gaat de verkeerde kant op. Want ze komen u ze gunstige handelstarieven ter discussie. Want ze vielen wel aan dat we het daar dan hoe hastillen. Maar daardoor hebben we wel mensenleven een redden kind. En dat is iets heel praktisch. Maar wat ik wel heel mooi vind, dat je dan echt heel tastbare dingen dwanken in het Europees Parlement. Dus ja, een mensenleven is net niks natuurlijk. Exact. Dus, ja. Dat zul je heid maar over je broer maar wezen. Ja. Dus nou, dat zijn twee dingen die ik zo snel even bedenken kan. Ja. En welke thema's staan de komende tijd op agenda? Wat klimaat, landbouw, wat is de komende jaren heel wichtig in Europa? Ik denk wat heel wichtig wordt te combineren naast vrijheid, asiel, wat ik al hoor, geloofsvrijheid, is echt het gemeenschappelijk landbouwbeleid echt wel een heel belangrijke. Want Europa gaat net hoe zwaar en zo, maar die gaat wel hoe landbouwbeleid. Want een derde van de Europese begroting, dat is 800 miljoen per jaar voor Nederland. Dus let eens in je omgaan hoeveel geld dat is. Hè? 800 miljoen per jaar. 400 miljard zo'n jaar in heel Europa gaat naar landbouw. Bijna heel veel geld. En dat gemeenschappelijk landbouwbeleid, dat gaat bepalen hoe gaan onze boeren de toekomst in. En ik denk, onze boeren hadden wat aan als zij een goede prijs voor hun producten krijgen, dat het op een dwarszame manier gaat. Net alleen nog maar meer en meer produceren en groter worden als boerderij. Want heel veel boeren zeggen mij, ik wil net alleen nog maar meer kei. Ik wil gewoon een familiebedrijf. Als ik dat mijn 80 kei de wank in, vind ik dat hartstikke mooi. Maar ik moet een goede prijs van mijn producten hebben. Want anders mat ik meer kei van de bank. En daar moeten we die omslag in maken, dat een familiebedrijf gewoon met 80 tot 100 kei goed draaien kan en een goede prijs had. En dat moeten we via het gemeenschappelijk landbouwbeleid regelen. En dat doen we de komende jaren, want dan gaan we daarover onderhandelen. Dus dit wordt een heel belangrijk punt. Dat doe ik nog even een punt. Hè. Daar hebben we je naar deze uur hoor. Maar ik zeg opeens dat er aan een gemeente reageren op de Ladyline. Wat maakt de Jim maar? Dat ding komt hier helemaal net. En wat had het met Europa te maken? Stikje subsidie weg, hè? Ja, Europa had volgens mij al €1 miljard apart zet voor de Nederland. Dat is nog maar peanuts bij wat het alweer kost. Maar ik ga zelf persoonlijk grote vraagtekens bij die hele Lelylijn. Want ik denk, we hadden hier helemaal neer dan in Noord. Ik denk dat ze het beter op een andere manier oplossen kunnen. En het gaat dan ook nog wat dwars op een mooi Fries gebied. Ik had er nog wel wat vraagtekens bij. Dat wil ik eerst nog wel goed uitwerkt zien voordat we daar klaar voor binnen. Nou, Ja, het is dus, Er moet wel beter openbaar vervoer komen vanuit het westen naar het noorden. Daar zie ik niks van zeggen. Dat met de oors, maar er ben echt wel oren, maar er wordt nog blij staat op dit traject. Maar ik denk dat er ook nog wel andere mogelijkheden binnen om dat op een goede wijze. Ja, maar ik heb begrepen dat gemeente Maarten-Friesland positief gereageerd had. Of Geert, dat is toch straks het stevig debat over mijn college? Dat weet ik niet. Maar we zullen wel dat het Safir is. Ik wil eerst de alternatieven willen zien. Ja, ik weet niet hoe het ging, maar ik had daar natuurlijk zelf wel een mening over. We zullen binnen de lijntjes mijn vrouw Hagen, de heer Wiens, maar ben we kwaad, hè? Ja. Of is dat nodig? Dus haalt de plaats Dokkum, hoe maar wat het shit. Nou ja, als je het wat oors, hè. Dan ben je snel uit Europa bij. Je zei wel Arno, maar uiteindelijk besteed ik niet alleen uit Arno Friesland. De speelt het meer natuurlijk, hè? En wat dat betreft, en we zitten aardig vol met auto's. Bij mij als we het reden. Maar we zitten aardig vol met auto's, dus die openbaar vervoer
voor de energie. Ik denk en Ja, ik denk dat deze regio heel veel baat had bij Good of Vee. Want als je hier makkelijk in de Ronestad of richting Duitsland komen een keer met de trein, wordt het vol aantrekkelijker om hier te wonen. En Europa die had wel baat bij de Lelylijn, omdat het een lijn is die dan van de Ronestad naar Bremen gaat. En dan is het echt grensoverschrijdend. Als dat net grensoverschrijdend is als uit Europa, ja, dan is het een binnenlandse aangelegenheid. Dan hoeven wij er niks om mij te betalen. Maar het staat nou wel op de agenda van Europa. En wij hadden er als Europees Parlement ook maar instemd. Dus het zit in een goede pipeline, maar het is er nog net. Ik denk dat vooral wichtig is dat het nieuwe kabinet hier echt vol vergeet. Ze had erin staan in hun hoofdlijnakkoord. Dat is hartstikke mooi. Ja. Maar nu had het nog wel heel erbij. En sinds ik ben in Drachten opgegroeid, en toen ik er iets van kwam, toen werd er al praat over een treinstation in Drachten. Trauma van Drachten. En inmiddels ben we zo'n 40 jaar verder en dat is er nog net. Dus, ik hoop dat ik het nog mij maakt. Ja. Want je stelde de vraag van waar houdt Europa zich, Europa zich door Sonjo het landbouwbeleid. Mijn vraag is, wordt er echt werk maken, want dat lijkt mij echt nog wel een heel belangrijk issue, maar de grondstoffen in Europa. Wij willen minder afhankelijk worden van de dure grondstoffen die het nou eigenlijk door China van 90% delft worden in Afrika en whatever. Ja. Wij hebben ze net. Maar er zijn natuurlijk wel gebieden, Servië bijvoorbeeld, dat die min wil binnen. En nou in Scandinavië hebben we er nog een paar. Gaat Europa echt maar een soort zelfvoorzienend, gaan ze daar maar naar gang? Maar dat lijkt mij echt nog wel een heel belangrijk thema. Ja, want die strategische autonomie is hartstikke belangrijk. Precies. Want als wij afhankelijk zijn van China, ja, dan zitten wij in de tank van China. Dus we zullen ook op ons eigen warm schuimmatten, wat kunnen wij hier uit de warm halen, ook op een manier die milieu- en mensvriendelijk is. Precies. Maar je kunt natuurlijk net zeggen, wij willen het net op Europese groen. En dan laten we het ergens gebeuren in Afrika of Zuid-Amerika. En dan wist je net wat buiten, maar wij had goedkoop hel je hierheen. Dat is natuurlijk echt net hoe je opereren kan. Dus dat is wel iets wat juist heel erg speelt momenteel. Okay. Ja. En dat is echt hartstikke wichtig. Ja. Hartstikke wichtig. Ja. Is er nog één laatste brandende vraag uit de zaal, Dietske? Een persoonlijke vraag. Kijk aan. Hoe blijft hij in de politiek? Hoe blijft heel in de politiek, is de vraag. Nou, ik zeg altijd maar, je moet goed slapen, goed eten en goed bewegen. Als je die basis op orde had, dan kun je heel veel om. Dus daar zorg ik voor. Oké. Bewegen dorst. Ja, maar als je zoom bent, dan kun je ook heel veel hebben. Dus... En ik denk dat in de politiek wordt het vaak wel stoer die van tot lettronk, wat een nachtjes en altijd druk. Maar de meest moet ik op die het weer ontspannen. En als je goed eten en je blauwe fit, dan kun je ook heel veel hebben. En dan kun je ook van het werkje, gaat net in zolang je maar goed sliepen, goed eten en fit blijven. Dus dat is mijn levensmotto, want tot nu toe gaat het best. Oké, nou hartstikke bedankt. Dan gaan we natuurlijk weer even naar die Slidota. Want Dietske, hoeveel mensen zouden de stemmen in de eerste meting? Toen we 10 gestemd en de ene van zei nee. Nee. En de rest zei ja en die zei ik met volmacht. Dus eigenlijk nog in Zullen we zien of de verschillen zijn natuurlijk groot, maar zullen we zien of er iets verloren is? Dus als iedereen nog een keer stemmen van ja, ik geef al dan net stemmen, graag. Maar daar ben ik meer mee. Ken dat nog een keer? Ja, maar in het politieke café mag je 2 keer stemmen. Ja. Of zelf wel 3 keer. Het is net een stem en peiling. Het is een peiling, ja. We deden maar 1 op typen. 3. Ja. Oh, nu is nu ook ja. Dus iedereen is nou inderdaad. Iedereen is nou. Je had dus, vooral aan je hagen tegen, dan hast een kiezer hoe de streeplutsen die gaat stemmen voor Europa. Is dat een leuk resultaat in Dat is super. In dit mooie document? Hartstikke mooi. Ja. Hey, mag je hem tieren danken van je bijdrage en dan gaan we nou eerst even een skoft. Okay.